Iron Condor, Gunfight, Arena spelen. Mijn geluid komt nu beter, omdat ik een microfoon gekocht. Bark is er ook, maar jullie horen Bark niet. Nee, hun horen dat ik niet. Omdat ik heb dingen heb. Oké. Oh. Wat zo? Nu horen ze echt goed. Ah nee, horen ze echt goed. Wacht. Ja, nu wel. Ja. Wacht.